Ik ben Paul Severs. Mij kennen ze toch een klein beetje, want ik ben verliefd op jou geschreven en gezongen. Bij jullie hebben de havenzangers daar een hele grote hit van gemaakt. Theo Troubadour. Octopus stond 5 weken nummer 1 in de Avrostop op met I'm so in love with you. Ik heb het geschreven. Zeg eens meisje is ook heel bekend. Daam, daam, daam. Want dat is Arne Jansen, spijtig ja, zaliger. Heeft daar toch bijna 20 jaar mee in de Nederlandstalige top 10 gestaan. En dan geen wonder dat ik weet is bij jullie ook bekend. Want daar heeft Tycho Nigels een hele goede versie van gemaakt. We zitten allebei al heel lang in het vak. Paul iets langer dan ik. Maar we hebben altijd heel veel samengewerkt. En het heeft altijd al een beetje een droom geweest van mij van eens een duet te doen in eerste instantie. Want ik had dat nog nooit gedaan. En als ik het zou doen, zou ik het met Paul willen doen. En ik heb hem dan ook kunnen overtuigen met een goed lied. Het is een klein beetje Vlaamse apres-ski. In Holland zou er echt een vette accordeon nog op liggen en over de... Wat toeters en bellen. En bellen. Wij hebben dat een beetje bescheidener gehouden. Ja. Marieke, Marieke, Marieke. Ik denk steeds aan jou. Op dit moment, onze single is eigenlijk juist uit. En ik moet zeggen dat we alle tv-programma's hebben in Vlaanderen. Radio ook, nationaal. Dus ik hoop dat het hier in Vlaanderen lukt. En wie weet dat we nog over de grens, want we zitten bij een Nederlandse platenmaatschappij. Dus zeg nooit nooit. Ja, veel publiciteit op radio en tv. Hier in Vlaanderen TV Oranje. Ja, TV Oranje. Hier in Vlaanderen zijn er maar een paar zenders. In Nederland iets meer. We gaan trouwens al een paar programma's opnemen voor de Nederlandse zenders. Dus dat ziet er goed uit. Maar ja, het moet bekend geraken. En dat kan alleen maar via radio en tv, denk ik.